vanaf een eiland met de vuist op tafel slaan. En wat zouden de oplossingen moeten zijn? En drukt u zich vooral vriendelijk uit? Ik ben heel vriendelijk. Dat dacht ik ook, waarom? En dat heeft gewoon een hele grote impact op mensenlevens. In een Nijriegen van de oertocht gaan we op zoek naar de dwarsame toekomst van het waad. Hoe sjoggen de Waadeilanden eruit tot hier? Hoe doen we het vervier dan? En hoe leven de mensen in en om het waad in 2030? In maart van dit jaar is Wagenborg van start gegaan met een traject voor een nieuw vervoersconcept naar het Ameland en Schiermonnikoog. Een week lang praten met al je stakeholders. Een van die stakeholders is Britta Koiker-Boersma. Zij is de nieuwe baas van de Stelp in Hollem. Ja, we zijn uitgenodigd om met te praten aan het nieuwe vervoersconcept van Wagenborg. En er zijn een hele hoop ondernemers en bedrijven die de komende week bij Wagenborg uitgenodigd binnen. En wij ook vanuit de zorg. En die zijn we eigenlijk wel heel erg blij om dat wij ook met praten mogen. Maar je dacht eerst van, wat moet ik daarheen te praten? Ja, we kregen die uitnodiging en ik dacht, ja, wat hebben wij er eigenlijk te zoeken? Wij binnen toch van de zorg en wat moeten wij nou met praten aan het nieuwe vervoersconcept van Wagenborg? Maar toen heb ik er even over nagedacht en met verschillende mensen over gehad. En natuurlijk het Wagenborg voor ons hele grote invloed ook op hoe wij te werk gaan en hoe wij te werk gaan kunnen. Dus als je personeel van de Wal in dienst hebben, die binnen we hartstikke blij met. Dat die mensen overkomen willen om ons te helpen. Alleen zitten wij toch altijd met een overnachtingsplek. Omdat je werkt onregelmatig in de zorg. Dus de vroege diensten beginnen dan eigenlijk te vroeg. En de late diensten eindigen te laat om heen en weer te kunnen reizen. En daarom ben ik genoodzaakt om bij ons in de Stelp te blijven overnachten. En voor zorg specifiek lopen we ook tegen een aantal zaken aan. En ik denk dat het wel heel waardevol is om dat met te geven weer wij echt in de praktijk tegenaan lopen. In de Stelp hebben wij een aantal bewoners met een zware zorgvraag. En we geven ook palliatieve zorg. Dus dat is zorg voor de mensen die op korte termijn komen te overlijden. En op het moment dat die mensen wat komen te markeren om 11 uur avonds, of als die mensen plotseling slechter worden en er wonen kinderen aan de wal, dan kun je op dit moment niet in de nacht of in de late avond naar het eiland en naar de Stelp komen om afscheid te nemen van bijvoorbeeld je ouders. En dat heeft gewoon een hele grote impact op mensenlevens. Ja, en dat soort dingen, dat zijn gewoon te belangrijke verhalen om niet met te geven voor de ontwikkeling van hun nieuwe vervoersconcept. Ja. Ik heb vooral veel verstand van zorg en met mij de andere collega's in de Stelp ook. Dus wij lopen gewoon tegen het probleem aan. En wat dan de oplossing wezen kan, dat vind ik gewoon heel erg lastig te zeggen. Ik denk dat er echt goed gekeken moet worden dat het ten alle tijde bereikbaar is, het eiland. En op welke manier dan ook. Misschien komen we er vanmiddag met een ander wel achter. Ja. Wat er een goede oplossing voor is. Ja. Deze week organiseren we een speciale themaweek. Onder de titel Natuurlijk Bereikbaar gaan we eigenlijk met alle gebruikers van de veerdiensten in gesprek over de vraag: wanneer bent u tevreden over een goede veerdienst? Dat doen we omdat we gaan veranderen. Samen met het ministerie van INW is besproken dat de huidige schepen niet toekomstbestendig zijn. Onder andere door de vaargeulproblematiek, maar we hebben ook stevige ambities als het over duurzaamheid gaat. En voordat we nou gaan starten met bedenken hoe moeten de boten eruit zien, gaan we eerst met elkaar in gesprek. Wanneer bent u tevreden over de bereikbaarheid en wat is een goede bereikbaarheid? De leeftijd van de schepen is dusdanig dat ze ook enig moment aan vervanging toe zijn. 2, de duurzaamheidsnoodzaak dient zich steeds nadrukkelijker aan. En 3, de verandering van de Waddenzee maakt ook dat de huidige vloot op de lange termijn niet meer kan doen wat hij zou moeten doen. Vroeger zei ze ook al, of van u zei ik met kreeg, van het is het mooiste wonen op het eiland. Er binnen alleen een paar problemen en dat is onder andere ziekenhuizen en scholen. Dus als je dit met te maken krijgt, dan is het wat kunst en vliegwerk. Maar overal is ook wel weer een oplossing voor. Maar ik denk wel dat de bereikbaarheid van het eiland dat op termijn wel een risico is. Want personeel moet je wel naar het eiland toe halen. Ik denk dat op het eiland een lastig verhaal is om altijd maar voldoende personeel ook voor de zorg te hebben. Ja, die bereikbaarheid, ik zit er ook dagelijks mee. Het is wel een lastig probleem. Ja. Dus ik hoop dat er nog eens een hele goede oplossing komt. Ja.
het eiland heeft nu een manager van het eiland zelf. Dat was voor ons ook heel belangrijk. En ik ben blij dat ik niet meer elke dag heen en weer hoef. Want het is toch ook gewoon een energievreter. En ik zie elke dag dezelfde mensen op de boten. Dus er is een hele grote groep mensen die dat doet. Dus je bent wel blij dat hij met pensioen gaat? Ik ben blij dat ik met pensioen kan. Ja. Ja, nou mooi. Welkom. Hoi, Britta. Ger. Ja. Welkom aan de eilanders, zeg ik als eerste. Met hulp van een app en gespreksleider Marijke Roskam kan mensen de hele week lang reageren op stellingen. En laten we niet vergeten dat de verantwoordelijkheid die we hebben voor die Waddenzee niet stopt bij de dijken die we hebben aangelegd of het afsluiten van de Zuiderzee en de Lauwerszee. De gevolgen daarvan zullen we ook moeten blijven managen. Rijkswaterstaat verwacht einde van dit jaar met een rapport te komen waarin zij uitspraken doen over de langetermijn voor de vaargeul. Tegelijkertijd zijn wij dan degene die er doorheen varen. Dus wij starten nu het project op om te luisteren naar mensen en te zeggen: wat zijn nou de wensen die u heeft van de veerdienst van de toekomst? We hebben het over zoveel mogelijk bereikbaar, maar een brug willen we niet. En als de boot niet vaart, betekent het geen schooldag. Dus een zekerheid van overtocht is wel belangrijk. Juist. Ik had opgeschreven dat ik het belangrijk vind dat speciaal onderwijs mogelijk moet zijn voor kinderen die dat nodig hebben. En daar is een goede verbinding voor nodig. Nou, dat baggeren wat ze nou doen met bootje heen varen, dumpen en 100 meter terugvaren en weer opslurpen en zo gaan we de hele dag heen en weer. Maar alles valt en staat bij de natuurclubs. Als die gewoon zeggen van er wordt niet gebaggerd en het is een centimeter te diep en Rijkswaterstaat om te meten, net een centimeter te diep, dan krijg je een bon. Zo simpel werkt het hier ook op watergebied. En wat zouden de oplossingen moeten zijn? En drukt u zich vooral vriendelijk uit? Ik ben heel vriendelijk. Dat dacht ik ook, daarom. Kijk, verderop op het eiland daar hebben ze jarenlang gas geboord. Dat is plusminus 40 centimeter gezakt. Vugelpolen gaat weg. Die kan al dat zand wat hier ligt, wat van strand afkomt, kan daar allemaal heen. En dan is het probleem voor heel lange tijd opgelost. In ieder geval ergens anders heen, zoals de heer van de VVD het ook zei. Ja, Piet Hoekstra, Waddenacademie. Betrokken bij het onderzoek naar de vaargeul. Het zand ergens anders dumpen en kwelders uitbreiden is één van de oorzaken van het probleem van de huidige vaargeul. De inpoldering, de landaanwinningswerken hebben het getijbekken verkleind. Daardoor zijn de stroomsnelheden kleiner geworden. Daardoor krijg je aanzanding. En dat betekent, hoe verder je dat bekken gaat verkleinen, door kwelders uit te breiden, wordt het probleem voor de vaargeul alleen maar groter. Wat is de oplossing voor deze mensen hier die graag van en naar hun familie willen? Wat mij betreft is het een combinatie van zaken. Denken aan andere schepen met een minder diepgang. Denken aan inderdaad een situatie waarbij je minder hoeft te baggeren. De pier van Holwert ligt per definitie op een hele ongelukkige plek. Als je die auto's dan wel in Holwert houdt en je zorgt gewoon dat er vervoer op het eiland is naar de accommodaties, dan blijft er meer ruimte over op een veerboot voor het vrachtvervoer. Want dat is dan eigenlijk veel noodzakelijker dan al die autootjes die met een paar koffertjes naar het eiland komen. Als jij de auto's hier eraf haalt, dan hebben sowieso de vakantieparken al een probleem. Die meneer zei het net al, die wil met zijn gezin met 2 kinderen toch het liefst wel met die auto die boot op. Ja, dus het is heel makkelijk om te zeggen geen auto's meer, maar hou er rekening mee dat je dan ook een groot percentage van je toerisme vaarwel zegt. Alleen op het moment lijkt het meer zo dat de natuurgebieden zoals wij geslachtofferd worden. Omdat wij natuur hebben, moet het beschermd worden. En daar waar het al verwoest is, is het belang minder erg, want daar is het al verwoest. Ik vind de balans op het eiland tussen wonen, werken en recreëren is uit balans. En de balans zou ik graag dichter bij elkaar hebben. We zitten voor de provinciale verkiezings, dus die mocht net even mij praten. Bijvoorbeeld als het gaat om stikstofbeleid, dat we op die manier een hele verkeerde invulling geven aan het natuurbeleid. Nou, ik vind het heel jammer dat er nu gelijk weer de stikstofproblematiek aan de orde wordt gesteld. Stikstof is een probleem. Je moet niet zeggen van we leven op gespannen voet met de natuur. We moeten proberen om cohesie te vinden met de natuur en de natuurbeweging. En op het moment dat dat gerealiseerd wordt, denk ik dat het probleem voor een groot deel met vaargeul is opgelost. Ik ben altijd wel erg van de nuances en die mis ik in deze discussie ook vaak. Want als we niet oppassen, blijven we nog jarenlang zitten en vanaf een eiland met de vuist op tafel slaan en tegen de groene maffia strijden. Als ik hem even helemaal zwart-wit maak. Dat is waar we dan belanden. En daar ben ik een beetje bang voor dat dat ons niet verder gaat helpen. Want ja, volgens mij is de nood hoog als het om het klimaat gaat.
Daar ben ik in ieder geval van overtuigd. Dus we zullen toch iets moeten. Een tijd geleden heb mijn dochter was in het ziekenhuis. Ik was erg dankbaar dat ik ze dag en nacht kon bereiken. Een week lang een heel soort meningen en ideeën. Maar wat vond uw haatpersoon Britta er nou van? Koen zij haar punten kwijt? Ja, ik denk helemaal in het eerste gedeelte van de avond, van de middag waar het eigenlijk nog, werd dat wel heel erg duidelijk. Je komt door middel van stellingen, maar ook in open veld. Dan kon je heel veel vertellen van wie je in de praktijk tegenaan loopt. Dus de onderdelen wat ik ook eerder verteld heb, heb ik naar mijn idee ook wel goed metgeven kunnen. En ja, uiteindelijk, hoe breed de doelgroep ook is, we komen puntje bij paaltje toch allemaal bij dezelfde dingen uit. En dat is ook eigenlijk wel heel erg verhelderend en mooi. Na je weekend in de Oertocht. Wij organiseren Mentors hier op het mooie strand van Ameland. Een super mooie locatie hier in de natuur. Dat willen we natuurlijk zo mooi mogelijk houden. Dus daarom hebben wij wel echt de duurzaamheid hoog in het vaandel staan, laat ik het zo zeggen.